Ik vind toch, je krijgt altijd wel een beetje een minderwaardigheidscomplex van zo'n blad. Ja. Nee, niet. Het is wel echt zo van het perfecte plaatje. Ja. Wauw. 3 kilo kwijt in 3 weken. Lieverd, had je hem niet een maatje groter moeten bestellen? Zit hij nou niet een beetje strak? Nou. Waarschuwing. Je staat op het punt een pro-Anna-site te bezoeken. Hier een aantal nuttige tips. Het kan me niet schelen wat een ander van me vindt. Roos, waar ben je mee bezig? Mijn enige vrienden zijn het zonlicht en de wind. Roos, je kan alles tegen me Laat zeggen. Ze maar praten, ik ga liever onderuit. Ik vind dat het een beetje lijkt alsof je mager leven met een ander op mijn huid. Roos, als je niks zegt, geef het kan me niet schelen wat een ander van me zegt. Veel mensen gebruiken daarom. Ik ben aan mijn vrijheid en mijn eigen wil gehecht. Als je hiermee doorgaat, ben je me kwijt. Jij gaat op de weegschaal staan. Hoezo? Ik wilde gewoon alleen maar een beetje afvallen. Als rennen geen zin meer heeft. Verder niks. Snap ik. Ik leefde in een soort waas. Het beheerste mijn hele leven. Alsof je een griepje hebt waarvan je na een beetje uitzieken weer beter wordt. Zij kon de strijd niet opgeven. Ziekenhuis in, ziekenhuis uit. Ben je zich niet los nooit van je alleen. Stil zal ik zijn. Het was het dan. Stil en onzichtbaar als de wind die gaat liggen. Totdat je je vleugels weer spreidt. Is klaar. Maar heb ik spijt?